are the iceberg, so care. We sing so with of the baby and ice, yeah. Und jeder denkt, was jeder hier weiß. So wären Zahn und voll Energie. Wir sind so stark, so stark, so stark wie noch nie. Hey, wir wollen die Eisbären sehen. Hey, wir wollen den Glühwein sehen. Denn unser Leben ist so leer ohne Bär. Wir haben die Eisbären so gern. Wir haben die Eisbären so gern. Und die ist alle nur Händchen sehen. Kom op! Hey, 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 springen! Hey, wir wollen die Eisbären sehen. Wir haben die Eisbären so gern. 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 Leef duvels en duvelinnen. Ik moet hier even kijken wie weet dat ik kom met de kabel. Maar volgens mij kan ik heel wiet komen. Ruim een jaar geleden zijn we begonnen aan een feest wat we weergaan niet kent. We hebben Ramon en Celestina beloofd dat wij samen met u een geweldig jaar in zouden gaan. Een jaar wat zij nooit zouden vergeten. Een jaar waarin wij Ramon hebben leren kennen als onze vos Lucifer. Een goeie vos Lucifer, die kent dat niet alleen. Die heeft immers neven zich nodig, die op die momenten dat hij het even niet weet, toch een stukje controle mee in gaat bouwen. Een stukje controle van wie zit het allemaal. Heb je hier aan gedacht? Wat is nou precies de bedoeling? En die persoon die heeft een gans jaar neven onze vos Lucifer gestaan en dat was zien Celestina! Zoals het met ieder feestje is, Ramon en Celestina. Een feestje dat begint heel rustig.
En veel is het wets, dan begint het echt gezellig te weren. We zien het vorig jaar, vastelovens zondagochtend, samen met u begonnen aan het feest wat vastelovend had. Het feest wat die eerste paar dagen ontzettend snel is gegaan. Dat ziet iedereen en dat heb jij ook gezegd. Dat gaat in een roes voorbij. De avond die begint met het uitroepen en daarna, voordat het wet, is het alweer als woensdag. We gaan dan een periode in die rustig is geweest. Maar vanaf de 11e van de 11e zien wij samen met u en samen met ons Joekskapel, samen met het bestuur en alle mensen hier op Steel begonnen aan de toeloop naar vastelovend 2012. En het is het lot en het is de gewoonte. Ik was er niet gans klaar. Maar het lot houdt in dat een vos Lucifer op de dag voordat de vastelovend echt gaat beginnen ook weer af moet gaan treden. Dat is nu langzamerhand aan het gebeuren. Ramon en Celestina, we hebben de afgelopen weken hebben we er samen een geweldig feest van gemaakt. Een feest hoe wij in ieder geval als LKC, als bestuur, maar ook vanavond iedereen die bij u op bezoek is geweest, om samen met u het einde van die regeerperiode in te luien, op een goede manier de boek vol hebben gekregen. De boek vol op een manier dat wij kunnen zeggen, er ligt een basis, er ligt een boom. En een boom hoe dat wij op verder kunnen bouwen. En die boom, dat heeft een volle boek en die is toen helemaal volgemaakt, Celestina. Ramon, de laatste paar dagen, de anderhalve laatste week, hebben we gezien dat het toen steeds soepeler is geworden. Dat is steeds gemakkelijker geworden. Want in het begin heel veel vragen opriep. Wat moet ik nou precies gaan doen? Dat heeft ze gewoon van de gaaf geschud. Toen heeft gezegd, we gaan er een feestje van maken. We gaan tot aan de vastelovend, samen met vasteloofsvereniging de Keerteleers, gaan we een feest bouwen, hoe dat we je ook zien. We hebben hoogtepunten meegemaakt, keer op keer op keer. En sommige dingen die vond ik leuker dan andere. Maar alles weer van vasteloofsvereniging de Keerteleers. Maar luisteren naar ons kapel, zal ik toch nog heel even mee moeten wachten. We zeggen er nog heel even voor spelen. Joekskapel de Keerteleers. Letterlijk en figuurlijk ontmantelen van dich als vos Lucifer 2011. Ik ga ermee beginnen door dich als eerste de mantel die toen het vorig jaar heeft gekregen als teken van die vos Luciferschap bij dich afnemen. Versierselen af te nemen die ze het vorig jaar
van ons, van Vastelovensvereniging de Keerteleers, heeft gekregen als teken van dien van Luciferschap. Daarbij weet ik zeker dat ik minder moeite heb dan met het afdoen van die mantel. Alhoewel, ik laat me verrassen. Wij als Vastelovensvereniging de Keerteleers zullen morgen hier in Zaalvriendenkring een nieuwe voor Lucifer uitgebroken. En daarbij zullen we ook opnieuw met een goed en een geweldig viers kunnen maken. Maar een geweldig viers hebben wij met dich, met u het afgelopen jaar mogen beleven. En om dat definitief af te sluiten, kom ik nu de scepter bij dich terugnemen. Hier wordt al gesouffleerd dat dat tegeltje waarschijnlijk een plek gaat krijgen in de nieuwe keuken. Maar dat laat ik aan dit namens Vastelovensvereniging de Keerteleers dit boeketje aan dich te overhandigen. Ik doe dat niet, ik vraag dat aan Ramon. Ramon. Ik weet dat was. Dat is toen dus geweest. Vast Lucifer 2011. Ramon Gierards. Bij ons als Vastelovensvereniging de Keerteleers zullen zijn. En we hopen in ieder geval dat ze tot een lengte van jaren met die truc de sluitingswagen wil blijven zien van onze stijler jeugdoptocht. Ik ga nu de Joekskapel vragen om er voor de allerlaatste keer nog eine uit te gooien. En dat wil zien, zonnegooien hebben wij nog nooit gehad. Dadelijk, doe maar dadelijk. En voor de kale plek om die nek weer op te vullen. Die iedereen kent, die familie kent.
met Scania-shirt. Zo blijft het.